Ik werd gisteravond helemaal suf getweet over een of andere site. Wel gaaf hoor, met alleen maar covers van de Stones. Maar toen dacht ik toch, ja, zonder nou gelijk die gast uit te coveren die mij tweeten. Maar het gaat gewoon even om de originele showplaten. Dus laten we weer eens een keer beginnen met Start Me Up van de Stones. Die kan ik later ook wel gebruiken voor een raadsplaatje. Maar nu ben ik toch weer helemaal de show aan het doen. En wil ik je vertellen hoe ik naar Black Swan ben geweest in toestanden. Maar het is niet echt mijn uitzending vandaag. Zoals gezegd, in de studio hebben we vier mannen. Nou ja, er zijn wel meer. Hoeveel mensen werken er eigenlijk bij de Twentse muziekfabriek, Daan? We zijn met zes jongens. Zes jongens? Ja. Maar er zijn twee die hebben ook nog iets van een leven en een baan. Ja, zoiets, ja. Ja. Oké, fijn dat jullie zijn. Ja, ik zit te denken. Ik zal gewoon een ander vogeltjoentje opzetten. En dan moeten jullie maar gewoon eventjes, ja, zoals het normaal gesproken gaat, hoe jullie zeg maar een uitzending zouden openen. Dat het wel echt een beetje jullie uitzending is. Even kijken. Ja. Ja mensen, goedemorgen. Van harte welkom bij Studio 3FM en de locatie Hilversum hier. Voor de verzoekjes kunt u reageren. Nummer van de jongens luidt hier 4x3. Is dat geloof ik? Ja, dat is sms. Ja, dat is sms-nummer natuurlijk. Oh, we kunnen straks natuurlijk ook even groentjes doen en zo. Ja, dat doen we. Ja, natuurlijk. Dat is 0909-1336. Ik herhaal. 0909-1336. Hey, Leon, Kane en Jorn, ik vind jullie wat stil eigenlijk. Jullie lullen toch normaal gesproken ook, of niet? Nee, ik niet echt, hoor. Ah, oké. Die jongens drinken alleen maar bier. Jorn drinkt alleen maar bier. Ja. Dat doe je ook. Oké. Nou ja, jullie moeten nog een beetje warm worden, hoor ik al. Maar de beste etenpiraten van Nederland hebben wij vandaag hier dus in de studio. Hou hem daarvoor keihard. Maar ook gewoon de gebruikelijke zin en onzin. De jeugd van tegenwoordig komt langs. Ja, en natuurlijk het nieuws van vandaag. Goedemorgen. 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 Wat staat er in de krant? Oh, dames. Ik had gisteren nog eventjes over naar welke film ik zou gaan, hè? Ja, naar welke ben je gegaan? Nou, de keuze werd voor mij gemaakt. Ik dacht nog op een gegeven moment, laat ik naar alle twee gaan. Maar die stotterfilm, die King's Speech, jongen, die is echt vet uitverkocht in mijn Haarlem. En waarschijnlijk ook in andere plaatsen en dorpen. Want dat loopt zoals een tierenlier. Dus ik ben 's middags gegaan naar de Black Swan. Oh, man. Ja, het is ontzettende dansfilm. En daarom vind ik het wel leuk. Want zoals bekend, ik hou wel van ballet. Ook omdat mijn vriendin daar middenin zit. Ja, het is natuurlijk nooit een slim plan om in je eentje naar die bioscoop te gaan. Een beetje sneu zat ik daar. Maar ik vond het een fantastisch verhaal eigenlijk. En ja, ik hoorde dat het heel erg freaky is. Ja, er zitten wel momenten in, want er zitten natuurlijk voornamelijk dames in de zaal, dat die even de andere kant op kijken. Ja. Maar voor de mannen zeg ik, er zit ook een bijzonder geile scène in, waarbij in ieder geval de suggestie wordt gewekt dat twee dames intens vurige seks hebben. En oh. Ja, dat was, ik kan niet ontkennen, dat was echt geil om te zien. Maar het is vooral voordat je echt een verkeerd beeld hebt. Het is echt vooral een hele mooie film. Het is, nou goed. Oké, ja, ik zou echt niet met Daniel gaan hoor. Dat vindt hij niet leuk, denk ik. Oh. Maar ga gewoon met een chickie. En, tenzij Daniel net als ik heel erg van dans had. En hij houdt van dansmuziek, dat weet ik. Maar... Ja, maar dansen niet echt. Nee, het is... weet je, ik vond hem met name heftig. Kijk, mijn vriendin wilde niet met mij naar die film, omdat ze met de moeder wilde. En ik moet zeggen, toen ik de film zat te kijken, dacht ik ook alleen maar, oh ja, je moet echt met je moeder gaan. Maar dat is ook omdat het onder andere daarover gaat. De verhoudingen tussen... een moeder en een dochter en ja, hoe graag een danseres een rol wil krijgen en zo. En dat is het, dat ken ik gewoon wel heel erg van haar. Dus daarom ja, vond ik het wel een mooie film. Oké. Ik ben benieuwd. Wat is er nieuws vandaag? Ja, het is een beetje keuze maken zo van, nou, is het Nieuw-Zeeland? Is het Libië? Wat is vandaag de opening in de Televaag? Nou, ik heb gekozen voor Libië. Er staat hier heel groot, Gaddafi draait door. En dat is goed gezegd, want die meneer heeft gisteren een speech gehouden op tv. En wat hij daarin zegt... Dat wordt een lang programma als het echt Gaddafi draait door was. Anderhalf uur lang zit hij daar eventjes een monoloog af te steken daar aan tafel. Gaddafi draait door, maar alleen maar bloepen zo.
Nee, ja, we lachen er nu om, maar het is een bloody shame natuurlijk. Het is echt verschrikkelijk. Het is iemand verschrikkelijk, is zwaar gestoord. Ja, en dat echt. Is nog een ander statement volgens mij. Maar weet je, dat zeggen wij allemaal. En wij vinden dat natuurlijk ook omdat wij een gezonde afstand hebben. Maar wat ik begreep van alle deskundigen die je natuurlijk her en der ziet, maakt het daar wel degelijk invloed. Of indruk. Ja? Ja, het schijnt wel dat misschien niet de hele jonge studenten en zo in Libië, of de jonge mensen in ieder geval, maar ja, dat een hoop ouderen echt denken, oh god, de leider heeft gesproken en hij zegt dat we niet, wat hij zegt is waar of zo, weet je wel? Ja, jeetje, wat heftig. Ja, wat staat er nog meer verder over in, want dit is weer mijn kort door de bocht analyse. Nou ja, dus zijn uitspraak, het komt erop neer, ik blijf vechten tot de laatste druppel van mijn bloed. Ja. En natuurlijk ook dat er daar heel veel Nederlanders zitten. En die willen nou al helemaal naar die uitspraak heel snel weg daar. Mm-hmm. En gisteren is er een vliegtuig gestuurd. En die is ook weer teruggekomen met ongeveer 50 Nederlanders aan boord. Die is als goed is dan nu weer in Nederland. En een tweede toestel die staat stand-by in Sicilië. En die kan dan ook elk moment vertrekken om nog meer Nederlanders op te halen die daar nog steeds zitten. Ja. Ja, ik hoor het straks wel van Fleur, want misschien dat er inmiddels alweer een vliegtuigje geland is. Laten we het hopen in ieder geval. Ja. Mm-hmm. Oké, en wat heb jij uitgezocht, Miranda? Want ook bij jou was de keuze tussen deze twee, denk ik, of niet? Ja, zoiets eigenlijk. En ik heb heel erg moeten zoeken eigenlijk naar het nieuws van de aardbeving. Want het stond echt een beetje weggemoffeld. Oh, de aardbeving Nieuw-Zeeland is alweer, ik wilde zeggen bedolven door ander nieuws, maar dat is niet een hele goede woordkeuze. Nee, ja, dat is bedolven door Libië. Ja. Nee, duidelijk. Ja. Zullen we maar naar het leuke gaan dan? Ja, doe maar. Nee, leuk nieuws. Sus, wat heb jij? Ja, ik heb een onderzoekje gevonden over katten. En dan vooral over de kleuren van katten. En dat is wel heel erg interessant. Want, kunnen we hier gewoon voor de geilheid van de woensdagochtend en de wansmaken ook een beetje. Kunnen we er gewoon poezen van maken? Ja, doe maar poezen. Okay. Het gaat over poezen. Ah, lekker. En de kleur van die poezen. En hun gedrag daaraan gekoppeld, zeg maar. Iemand die gaat daar een afstudeerproject in doen, moet er nog wel mee beginnen. Alleen er zijn al wel wat feitjes duidelijk. Namelijk dat, zwarte katten, die kunnen beter overleven in stedelijke gebieden. Als je ze bijvoorbeeld vergelijkt met rode katten. En dat is waarschijnlijk omdat ze verdraagzamer zijn. Maar wacht eens even, dit heeft dus niks te maken met type of toestand. Het gaat gewoon echt om de kleur? Om de kleur van de poezen, ja. Nou. Toch leuk, hoor. Ja, ik geloof het niet, maar nou ja, dat gaat ze nog allemaal onderzoeken, maar waarschijnlijk is het wel waar. Oké. Okay. En kijk, rode poezen die zijn feller. Dat is wel waar. Dat weten we allemaal wel inderdaad. Ja, als je zo'n rode poes ziet, dan denk je, oh god, het is altijd bla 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 bla. Ja, zwarte katten die houden meer van paren. En dan rode. Oké, dus jij zegt hier, poezen met zwarte haren die houden van paren? Ja. Dat zijn goede berichten. Daar houden we van. Dat is echt een beetje wat nu al bekend is gemaakt. En hoe zit het dan, hè? Als het om kleur, hoe zit het met de kale poes? Ja, die staat er niet bij. Ik ga dat onderzoeken. Ja, alleen ze vragen vooral mensen van vul even mijn vragenlijst in. En dan gaat ze daar ook gewoon onderzoek mee doen. Ik ben jammer dat er nog maar zo weinig feitjes bekend zijn. Maar dat zal later wel komen. Maar ik kan me voorstellen dat je af en toe bij zo'n onderzoek even een hoek in je gezicht krijgt. Als je midden op straat een dame vraagt, zeg. Mag ik even vragen hoe het met nee, goed. Wat heb jij, Miranda? Ik heb ook poezennieuws. Nou ja zeg, wat een ochtend. Wat heb jij dan weer? Ik heb de 21-jarige poes Bella. Een beetje bruine 21-jarige poes, kijk. Dat ja, zijn. 21. Ja. Maar ja, die heeft haar plekje echt gevonden op de boerderij. Want ja, de lammetjes zijn er weer. En ja, die lammetjes, ja, dat ging niet zo goed met de moeders en zo. Dus die worden met de fles gevoerd. En ja, die kat gaat er gewoon lekker tussen liggen. En die krijgt ook zijn portie. En nou, er staat een foto en dat is zo'n dotje. Dat is echt zo leuk. Ah, is het net zo'n lief poesje als waarmee Geert het poesje stond? Geert Wilders met dat poesje, hebben jullie dat gezien? Echt lieve foto. Oh ja, ja, zoiets, ja. Maar dan nu dus met lammetjes, ja. Ja, ja, ja. Ja, die mekkelen natuurlijk wel, maar ja, die kat is stokdoof, dus die hoort er niks van. Ik moet toch ineens denken aan de filosofische uitspraak van mijn collega Gerard Ekdom. Die zegt altijd, oh, ik heb zin in lente. Ik heb gewoon zin om een lammetje te neuken. Ja, het is echt, het is een piratenuitzending vandaag, hè?
Ik zal weer eventjes... nou ja, ik laat de jongens straks wel losgaan. Zo dadelijk gooien we de lijnen open voor groetjes en toestanden. 0909-1336. Dames, bedankt. Tot morgen. Tot morgen. En sorry, maar het was... Dans maakt woensdag. Dus poesjes, morgen is dat niet meer. Goedemorgen. Goedemorgen. Als ik 's morgens wakker word en de radio gil, dat is dan maar ik hoor. Het is tijd om op te staan. Het is 7:07. Want dit is Giel op de radio. Goedemorgen. Allemaal. Goedemorgen. Hey.